Zo dames, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ha, mijn naam is Sef. Ha. Mijn naam is Pine. Ja? En jullie hebben vragen voor mij? Ja. Oké, Sef, mogen we u of jij zeggen? Jij mag jij zeggen. En jij mag ook jij zeggen. Vind ik veel leuker eigenlijk. Oké, ja, klopt. Waar staat PR eigenlijk voor? Public Relations. Ik doe zoveel mogelijk dingen, zaken om mensen in het Limburgs Museum te krijgen. En in het museum zelf zorg ik ook voor de teksten. Dus de informatie die de mensen hier lezen, meestal komt die langs mij of schrijf ik helemaal zelf. En wat doe je als je een keer iets niet weet? Dat is goed. Heel vaak weet ik het niet. Maar we zitten hier in het museum met heel veel mensen die van stukjes van de geschiedenis en van de cultuur heel veel weten. Dus meestal verzamel ik de informatie en dan laat ik zo een beetje in me zinken en dan ga ik gauw een tekst schrijven. Oké. Gaat u vaak naar andere museums? Heel vaak. Ja, ik ben echt zo'n iemand die als die ergens in een stad is en ik heb tijd. Dan ga ik altijd kijken van al tevoren op internet. Oh, daar is dat museum, daar is dat museum. En dan ga ik even in dat museum kijken en kijken hoe het gepresenteerd wordt. Ik ga dan eens eventjes kijken op de wc of de wc wel schoon is. Want ik vind dat een wc moet hartstikke schoon zijn in een museum. En zo probeer ik een indruk te krijgen van het museum. En vaak doe je daar ook ideetjes op. Wat vind je zelf van het Limburgs Museum? Wat ik zelf van het museum vind? Ja. Ik wou dat ik even oud was als jullie. Want dan zou ik nog meer van het museum kunnen genieten. Want ik vind het een heerlijk museum voor oudere mensen, maar zeker voor jongere mensen.